We zijn op het festival 9 kunstenaars die we hebben uitgenodigd. Het doel van het festival is om mediakunst, media-art bij een breed publiek neer te leggen. Zodat veel bezoekers, van kunstkenners tot complete leken, daar naartoe kunnen komen. Het is niet meer alleen videowerk, maar het is werk dat reflecteert op de media of op technologie. Het is niet altijd even toegankelijk voor de mensen. Wij proberen nu een festival neer te zetten wat voor een breed publiek toegankelijk is. Toch hoor ik wel eens dat mensen zeggen van ik snap er niks van. Dat kan. Ja, kunst is inderdaad is soms moeilijk te begrijpen, zeg maar, met je logische verstand. En dat hoeft ook niet altijd. Marcus Graf, we moeten nog eventjes kijken of Jan dat bord kan regelen. En heb je Mariska gebeld over hoe laat ze aankomt? Ja, dus komt de dag daarvoor al. Oh, oké. De muur van Jackie Heistek moet nog wit geverfd worden. Ja. Moeten we niet vergeten vanmiddag. Ja. En de video van Tom John Alloy, wordt die aangeleverd op DVD? Of? Volgens mij komt die op de iMac Mini. Oké. En Matthijs Munnik, die muren moeten nog... ja, dan moet het hele hokje vlak. Ja. Lars Stummers gaat heel veel gaten in de grond boren. Ja, en hij moet nog een tekst, maar dat doet hij morgen. Oh, oké, ja. Waar zijn we hier, Michel? We zijn hier in de designfabriek. Dit is de locatie waar het festival gaat plaatsvinden. Ja, de ruimte is eigenlijk zo goed als klaar, alleen hij wordt een stuk leger. En we gaan nog wat dingen schilderen, we gaan extra wanden erbij plaatsen, zodat elk kunstwerk eigenlijk een eigen ruimte krijgt. En hier op deze hele lange wand komt een hele grote projectie van Louis Soldevilla. Dit is de duistere ruimte, althans die wordt verduisterd. Want hier komen de werken die duisternis nodig hebben. Hier in de hoek komt Mariska de Groot. Dit wordt de ruimte van Chris Ruts. Die heeft een hele grote projectie op een semi-transparant scherm dat hier komt te hangen. Begrip media art. Ik blijf het moeilijk vinden. Het is ook lastig. Het is een beetje een verzamelnaam voor moderne kunst die bezig is met technologie. Maar een heel erg duidelijke definitie is moeilijk te geven. Vervolgens hebben we hier 2 wanden waar Jackie Heistek gaat exposeren. Zij maakt werk van papier en dat wordt in elkaar gevlochten. Daar komen 3 grote werken van haar te hangen. 9 kunstwerken? Ja. Hebben ze ook last van elkaar? Nee, het is niet heel erg als het een kunstwerk iets door het andere lekt. Maar qua beeld en geluid hebben we het zo goed mogelijk uitgezocht dat het elkaar in ieder geval niet in de weg zit. En dan komt hier nog Lars Stummers met een installatie bestaande uit allemaal radars die draaien. Radars van gips, worden constant ververst. Het is volgens mij breder geworden. Het is niet alleen maar kunst met een stekker. Oké. Het is ook kunst zonder stekker, maar dan reflecteert het op media op een of andere manier. Hier in de hoek komt Ton Choi Alanoy. That means that sometimes when we talk to kids and it doesn't work, it's not because we didn't punish them, it's because we didn't listen. En dan komt hier Matthijs Munnik. Matthijs Munnik die gaat hier van deze ruimte een capsule maken.
En die capsule, het verhaal gaat over de kleur groen. En hier ga je het echte groen ervaren. De werken die we nu hebben, die zijn volgens mij van hele hoge kwaliteit. Vind ik belangrijker dan heel veel werken. Daar in de buurt komt Jos Volkers met een installatie van 7 meter hoog. We doen het ook daar omdat het daar iets hoger is. Dus die komt hier zo in de hoek. Wat ik heb gemaakt is een draaiorgelboek waar perforaties in zitten. Die worden gelezen door een typemachine. Een typemachine heeft vingertjes die bewegen dus over die perforaties heen. Dat wordt door schakelaars vertaald naar digitale informatie in de computer. Vervolgens de computer die zet dat om naar een bepaalde informatie wat de versterker kan lezen. En dat zet de versterker vervolgens weer om in muziek en geluid. Ik wil hun laten zien wat die omgekeerde wereld kan zijn. Ik wil dus eigenlijk nu zelf de computer aandraaien en zelf bepalen wanneer die computer die vertaling gaat maken, zodat ik muziek hoor naar mijn eigen zoom die ik erin geef om dat orgelboek door de machine te halen. Dat is anders dan het kijken naar een schilderij. Omdat er ook vaak interactiviteit bij komt kijken. Of er zijn zelfs bijna performances, dus die onderga je. Dus je bent niet alleen toeschouwer, maar je bent ook, je beleeft het op een andere manier dan bijvoorbeeld een schilderij. Dus in die zin is het juist, denk ik, voor een groter publiek interessant. Het Media Art Festival opent op vrijdag 9 november. Een goeie week lang is het werk dan te zien in de Designfabriek. En dat is op het bedruwenterrein West in Ljouwert.